Dan gaan we dus even staan. Hier kijken we eens naar de behoorlijk allemaal. Dus kijken naar zijn strokken, zijn een beetje. Zo gaat het heel erg moeilijk om zo meteen hier aan voorbij te gaan. Want hiermee pakt Ole Galema inderdaad een nieuw klassementsrecord als het tik voorbij die 20 is. 21 meter 16, dat is een applaus voor nieuw bezaakrecord, we hebben het schansrecord. Ja, want hiermee pakt Ole Galema inderdaad een nieuw klassementsrecord als het tik voorbij die 20 is. 21 meter 16, dat is een applaus voor nieuw bezaakrecord, we hebben het schansrecord. Ja, Ole Galema kon het niet op een beter moment doen. En ja, als je dan hiermee inderdaad duidelijk maakt dat je het klassement ook wil winnen, dan is dat inderdaad verdiend.